Hi, welkom bij Ben's BQ. En natuurlijk leuk dat je kijkt. Wil jij een keertje van zulke pork belly burnt ends maken, zoals deze? Blijf dan kijken. De pork belly burnt ends maken van dit buikspek. Maak eens wat plakken. Vervolgens maken we er blokjes van. En als we de blokjes van gesneden hebben, gaan we ze kruiden met een rub. Beetje indrijven. En nog wat erop. En als we gekruid hebben, plaatsen we de blokjes op trek. En op deze manier mogen ze op de kamado. En als de kamado de juiste temperatuur heeft, kunnen de blokjes erop. Inmiddels zijn we 3 uur verder. Mijn rekje met burnt ends haal ik eraf en ik plaats ze in de alu tray die eronder staat, waar het lekvocht in zit. En voeg er dan de bruine suiker toe. Tussendoor roeren we de blokjes even door. We dekken het eraf met de folie. En we sluiten weer de klep. En als we 6 uur verder zijn, zijn mijn pork belly burnt ends klaar. We gaan kijken. Maar dit ziet er geweldig uit. En als mijn pork belly
burnt ends klaar zijn, wordt het natuurlijk tijd dat we ze gaan proeven. Is lekker mals, lekker zacht. Oh, dit is goed. Dit is lekker hoor. Lekker erop. Zoetje van de barbecue saus. Geweldig. Ik zou zeggen, tot mijn volgende video. Bedankt voor het kijken en tot Ben's BBQ.